Ik zit eigenlijk, om precies te zijn, heb ik in 1985, dat is even tellen, 25 jaar geleden, heb ik mijn eerste singeltje Music Maker uitgebracht. En een singeltje wat onlangs heel vaak op TV Oranje te zien is geweest, omdat we daar in Westendorf, Oostenrijk, een hele clipje bij hebben gemaakt in de sneeuw, met allerlei enthousiaste mensen. En dat singeltje, dat is 25 jaar geleden uitgekomen. Was mijn eerste hitparadennotering, de eerste keer en op volle toeren. Tros TV en Nederland Muziekland en zo. En dat is nu 25 jaar geleden. En 16 oktober aanstaande hebben we in Sporthal de Hangaar in Veldhoven. Het is eigenlijk Veldhoven-Eindhoven. Maar Veldhoven, waar ik mijn succes vanuit heb gedragen omdat ik daar woonde in die tijd. Hebben we een hele grote feestavond met bomvol gevuld met Nederlandse artiesten, bekende collega's, hele bekende collega's, maar ik mag het niet weten. Als mensen daar nou heen willen, hoe kunnen ze kaarten bestellen? Ook weer gewoon naar de website www.andydewit.info of .net of .be. Het maakt niet uit, tik mijn naam in met dubbel T en daar vind je alle gegevens wel over of de mensen daar naartoe kunnen. En daar wordt op de website er uitgebreid aandacht aan besteed aan die dag en ook aan de reis naar Duitsland. Ik heb een hoogtepunt en een dieptepunt gehad natuurlijk, maar het hoogtepunt in mijn carrière is geweest toen ik voor de eerste keer in de hitparade binnenkwam. En dat was op een donderdagmiddag, want dan worden die bekendgemaakt. En toen zat ik in mijn plaatselijk stamcafeetje in Veldhoven, ik weet het nog heel goed. Dat café bestaat al niet meer. En ik kwam met Music Maker op een 7e plaats binnen in de Nederlandstalige top 10 van Ad Roland in die tijd. En ik was dolgelukkig, dat was een hoogtepunt.